Tussen de struiken beweegt iets. En een oude pad werd omgetoverd tot een moggelzoog. Dokter Van der Laan komt zo, zei ze. Alsof hij begreep dat Kruimeltje erg verdrietig was. Nu is natuurlijk de vraag van vandaag. Wie wordt de 10e voorleeskampioen? Dit boekje gaat over een meisje dat er maar een kat woont zijn. Kijk, daar gaat is op weg naar huis. Wow. Nou, hoe was dat? Best wel goed. Nou zitten er heel veel kinderen van jouw school. Is het niet hartstikke eng? Het lijkt me heel erg spannend. Ja, eigenlijk ook wel. Ik vond het ook al best spannend. Ik was kwamen zenuwachtig. Ja. Al die kinderen. En hoe kan het dan dat je toch in die stoel durft te gaan zitten? Hoe doe je dat? Dat doe ik al eerder omdat mijn vader een fotograaf is. En hij maakt ook soms filmpjes van mij en foto's. Dus daarom dacht ik, nou, het is toch hetzelfde met die camera's en die filmpjes. Dus ja, als mijn vader het van me doet, dan durf ik het zelf ook. Ik heb een dag voor boeken, van A tot superduf. En mag ik er een kiezen, dan pieker ik me suf. Als het zo nog even doorgaat, heeft het hele bos omgetoverd en wij moeten hier tenslotte wonen. Nou, dat ging even goed. Ik vond het ontzettend goed gaan. En ik vond het heel spannend ook, om te horen wat er allemaal veranderde in het bos. Ik vond het ook een heel leuk stukje. Ja, goed zo. Waar leest ook nou al hierop? Of hij goed in de zaal kijkt en of hij duidelijk spreekt. En dat hij niet steeds achter het boek kruipt. En dat hij op een goede leestoon leest. Met mijn sandalen in de ene en de vlieger in de andere hol ik door het mulle zand. De wind in mijn rug lijkt me vleugels te geven. Een lesboek vol met rijen, een blauw boek maakt me dol. Met 100.000 regels, hoe hou ik het nog vol voor als een boek? Maar wat een probleem. Hoe langer ik zoek, hoe meer ik twijfel wat ik neem. Voor alles een boek, maar altijd lukt niet. Of ik het juiste boek wel kies. Jongens en meisjes, het spannende moment is hier. 4 kandidaten streden om de voorleesprijs van de Sint-Jozefschool. We hebben heel lang met elkaar erover gesproken. En de winnaar voor vandaag is Anna Ooms. Anna! Heel erg hartelijk gefeliciteerd met jouw geweldige prijs. Nou Anna, gefeliciteerd. Bedankt. Hoe voelt het zelf gaan? Wel goed. Een lesboek of een doelboek, een boodschapboek of geen. Een kijkboek of een kookboek, nou ja, ik zal wel zien voor alles een boek. Maar wat een probleem, hoe langer ik zoek, hoe meer ik twijfel wat ik neem. Voor alles een boek, maar dat het lukt niet. Of ik het juiste boek wel kies. Zijn we in beeld? Goeie. Goeie. Wat ben je aan dan? Ik ben mijn druif aan het snoeien. En meestal maak ik er ook zelf wijn van. Want er komt echt wel 50 kilo druiven vanaf. Alleen dit jaar was de smaak wat minder. En de merels en de spreeuwen zijn meestal voor. Dus dat heb ik niet gedaan. Oh. Dat kan je ook wel zien. Zie je het allemaal aangevreten. Maar wat mag je nou drinken dan? Nou ja, gewoon andere dingen natuurlijk. Dat is niet zo moeilijk. Oh. Je hebt hier winkels genoeg in de omgeving. Dus dat is niet zo moeilijk natuurlijk. Ja. Dat scheelt. Ja.
dingen die ik tegenkom, paddenstoelen en zo, die probeer ik nou ja, zo te maken dat je ze kan eten en kan bewaren en dat soort grappen dan. Maar heb je nou ook wat wiensteen of zo, wat paddenstoelen, jam of zoiets? Ja, binnen heb ik wat spullen staan, dus Maar weet je. nou ja. Dus er loopt ook een hond binnen hoor. Dus, Oh, nou let dan maar. nou, die doet niks. Oh, dan Nee, moeten we wel even zien. Dat is doodjes. Doet niks. Doe niks. Is goed. Is goed. Niet in het glas en niet met een kurk en dat soort grappen, maar gewoon nee, in zo'n fles. Heb je dan ook een naam voor de wien? Nee, hebben we niet. Gewoon lekker of niet lekker is het. Maar meestal is het vrij stabiel en ja, Truus die houdt meer van wat zoete wijn en ik veel wat meer van minder zoet. Dus dat is wel eens even uitzoeken van wat doen we nou, wat voor smaak. Dat. En wat wordt het dan? Nou ja, meestal dan ga je de zoete kant op dan natuurlijk. Moet ook wel. Ja. Zo werkt het dan wel, hè? Ja. Dan doe je het weer al. Ja, daarom je moet je toch een beetje aan elkaar aanpassen. En ook met dit natuurlijk.